Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 25 april. De politie heeft afgelopen nacht 2 mannen aangehouden na een schietincident in Sluiskil. Aanleiding was een ruzie met een 31-jarige inwoner van het dorp. Die ruzie begon in de buurt van een supermarkt en kreeg later een vervolg bij het kanaal, iets verderop. Daar is meerdere keren geschoten met een alarmpistool. Niemand raakte daarbij gewond. De 2 verdachten komen uit Terneuzen en Vlissingen. Waarover de ruzie ging, is niet duidelijk. In Goes wordt momenteel een poging gedaan voor een wereldrecord. Het wereldrecord voor de langste zaalhockeywedstrijd ooit. 33 uur gaan we proberen vol te spelen. Het vorige record staat op 26 en een beetje. Dus die gaan we proberen te verbreken met 6,5 uur erbij. Zo'n 40 deelnemers wisselen elkaar om de zoveel tijd af. Na 2 uur hockey volgt 2 uur langs de zijlijn. Een lange zit dus. En dan kan je maar beter goed voorbereid zijn. Het wordt een tijdje doorzitten, hè? Dus dan moet je het jezelf een beetje comfortabel maken. Dus vandaar even een goede campingstoel meegenomen. Daarnaast kunnen de deelnemers tafeltennissen of spelen met Lego. Zolang de bal maar blijft rollen op het veld. En daar is deze Engelsman dan weer voor. Hij is degene die de klok bijhoudt namens Guinness World Records. Ook controleert hij of alles wel volgens de regels gaat. Want ja, ze moeten wel blijven rennen. Zometeen over 30 uur ongeveer. Hoe loop jij? Hoe zit je er dan bij? Ik denk precies hetzelfde. Ik denk, het is gewoon lekker. Kijk, je krijgt ook energie van de gezelligheid die zo. Als je al die energie gewoon bij je blijft houden, dan komt het helemaal goed. Met die instelling moet het toch lukken, zou je denken. Maar zover is het nog niet. Morgenavond om 6 uur weten we of er geschiedenis is geschreven. Gewoon schoenen aan en vertrekken. 135 wandelaars gingen er weer voor, de 24 uur van Oostburg. Allemaal startten ze gisteravond 7 uur aan 80, 100 of 106 kilometer door de streek. Dat gaat de een makkelijker af dan de ander. Super. Ja, heel de nacht door. Het ging echt heel goed. Ja, toch op kilometer 15 blaren beginnen krijgen. Voorlopig goed, enkel de vermoeidheid slaat een beetje toe. Vooral de nacht was pittig. Dit jaar zijn er wel wat extra wandelaars door de kou bevangen. Zijn er een stuk of 3, 4 extra uit de race gegaan vergeleken met andere jaren. In het donker lopen in de nacht. Ik denk dat dat het lastigste was voor ons. Het is wel een bijzonder iets om 's nachts te lopen, maar het is superleuk. Ja. Je weet, iedereen ligt in bed te slapen. En jij kan gewoon lekker op de weg, alles waar je wil. Echt zalig. Verre van alle wandelaars doen er ook echt de toegestane 24 uur over. Om 7 uur was hier de eerste wandelaar. Had hij 80 kilometer in 12 uur gewandeld. En de eerste wandelaar van de 100 en de 106, die is hier om, ik dacht 9 uur, half 10 binnenkomen. Dat is toch heel snel? Ja, ik krijg het niet voor elkaar. 7 kilometer in het uur. Maar goed, ik heb hem zien lopen en hij wandelt. Het is niet dat hij hard loopt, hij wandelt. In wat voor tempo dan ook, de organisatie hoopt dat de komende jaren nog meer mensen meedoen aan deze lange afstandswandeling. Yvonne Maas trad deze week af als wethouder van Noord-Beveland. Ja, ik stop ermee omdat ik de enige zetel die NWB nog heeft, die heb ik aanvaard. Dus ik ben beëdigd als raadslid. En ik vind niet dat die 2 rollen met elkaar samen kunnen. Haar partij, Noord-Bevelands Belang, leed een zware nederlaag bij de gemeenteraadsverkiezingen in maart. En tuimelde van 4 naar 1 zetel. Een wethouderschap zat er toen niet meer in. Het is uithuilen, echt letterlijk uithuilen. Ik heb heel veel verdriet gehad de eerste dagen. Ook echt gehuild? Ja, en daar durf ik vooruit te komen, echt gehuild. Maar ja, het is je werk en ik deed het met heel veel liefde en plezier. Ik vond het ik heb ervan genoten. Yvonne Maas wordt nu dus gewoon raadslid, maar daar had ze wel wat twijfels over. In het begin heb je daar echt heel veel moeite mee. Ook van, ga ik dat raadslid wel doen? Oh, toch wel? Ja, toch denk je daar ook wel over na. Maar de mensen hebben wel op jou ook gestemd. Hè? Ik was lijsttrekker, ik ben wethouder geweest. Dus het voelde ook niet goed om het niet te doen. Maas moet wel een nieuwe baan vinden. Ja, en nu heb ik zoiets, het pad ligt open, ik heb bestuurlijke ervaring en er komt echt wel wat op mijn pad weer. Noord-Bevelands Belang wil zich de komende jaren vooral sterk gaan maken voor levendige dorpskernen.
Hoek ontvangt de belofte van Almere City op het eigen sportpark. En de Zeeuws-Vlamingen moeten winnen om in de titelrace te blijven in de tweede divisie. En hier is het Rousseau de Poorter die zijn ploeg op het goede spoor zet. De 1-0 na een kwartier spelen op Sportpark De Noek. 20 minuten voor tijd dan. Hoek speelt uitstekend, maar houdt het lang spannend tot dit moment. Het is Dinsula die klaarlegt op Noah Alteman en de Belg schuift binnen. 2-0, dik verdiend, 20 minuten voor tijd. Daarna wordt het alleen maar mooier voor de bijna 1000 toeschouwers op Sportpark De Noek. Hier is het Hagen die voorgeeft en Jay Kuiper, verdediger van de belofteploeg, die de bal langs zijn eigen doelman schuift. 3-0 voor Hoek. Het is ook clubtopscorer Dinsula die zijn doelpunt meepakt. Zijn 19e in de tweede divisie. En Hoek doet wat het moet doen. Het wint met 4-0 van Jong Almere City. En mag zich gaan opmaken voor een spannend slot van de competitie. Ons weer stond vandaag onder invloed van een hoge drukgebied dat zich uitstrekt van Groenland tot de Britse eilanden. En daardoor begon de dag met nevel, mist en lage bewolking, maar in de loop van de ochtend loste dat allemaal op en hadden we daarna een mooie dag met flink wat zonneschijn. En met een zwakke tot matige noordelijke wind liepen de temperaturen op naar 13 tot 15 graden vlak aan zee, tot 16 tot 18 graden verder de provincie in. Vannacht hebben we brede opklaringen, rustig weer. Er ontstaat geen mist of nevel meer en de minimumtemperaturen liggen tussen 5 en 7 graden. En morgen krijgen we opnieuw een vrij zonnige dag met temperaturen van zo'n 13 graden op Schouwen en opnieuw 17 of 18 graden in Zeeuws-Vlaanderen, met daarbij een matige noordenwind. Koningsdag hebben we vaker te maken met bewolking, al zullen er ook af en toe nog wel een paar opklaringen zijn waarbij de zon zich even laat zien. Het wordt dan 14 à 15 graden met een matige noordoostenwind. De dagen daarna lopen de temperaturen snel weer verder op naar een gemiddelde van 17 of 18 graden. En we hebben dan flinke zonnige perioden. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week. Met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.